Ja, vandaag zijn we in Tilburg en lopen we hier langs de oude gebouwen die er zijn. En uiteindelijk de oude houten kozijnen. En er zit vast wel eens een probleem. Een houtrotprobleem, beginnende scheurtjes. Wij gaan het allemaal voor je aanwijzen en de oplossing daarvoor aanreiken. Blijf dus kijken. Ja, soms loop je door de stad heen om gewoon eens even te kijken waar nog wat punten zijn. En deze viel me gelijk op. Hier zien we al een beetje verkleuring. We zien een naad en we zien zelfs dat het al wat naar binnen is gegaan. Heel duidelijk dat hier houtrot zit. En waar het vandaan komt is omdat de stijl op de dorpel zit. Daar komt wat spanning op te staan. En uiteindelijk dan gaat door die spanning de verfstuk. Vocht trekt erin en krijgt alle ruimte, zoals hier ook, alle ruimte om zich te ontwikkelen tot een mooie houtrotschimmel. Uiteindelijk iets wat je niet wil hebben in jouw kozijn. Hier zien we nog zo'n punt. Precies in hetzelfde kozijn dat de stijl en de dorpel bij elkaar komen en er alweer een scheurtje ontstaat. Dit kunnen we preventief voorkomen door nu al open te frezen en met een houtrotvuller vol te zetten. Wil je hier meer over weten? Dan hebben wij een video gemaakt over preventief handelen. Even die link hier aan de zijkant op klikken en je bent meteen bij de juiste video om jouw houtrot vroegtijdig te stoppen. Hier hebben we nog een mooie. De verf is al echt verouderd en begint al echt af te bladderen. En dat afbladderen is deels vanwege de veroudering, misschien ook al wel dat het te vochtig is geweest. En wat we zien, en dat is wat veel meer houtrot zal gaan veroorzaken, is dat hier het volgestopt is. En dat volstoppen zorgt voor het opsluiten van vocht en uiteindelijk later weer een houtrotprobleem. Zie je dit nou bij jouw kozijn? Dat uiteindelijk hier nog een kitnaad tussen zit voor de looks? Haal deze dan meteen weg. Daardoor kan het hout ademen en dan kan het alles vocht kwijt en zal het niet gaan rotten. Dat is ook weer iets van preventief handelen. En dan nog even, als jij een verflaag af ziet bladderen, zorg er dan voor dat dit zo snel mogelijk ook weer opgelost raakt. Dat wil zeggen, schuur het weer, lak het weer, werk eventueel de punten bij die al wat rot hebben. Dan behoud je uiteindelijk meer van jouw kozijn. Ja, een mooi gelakt kozijn. Er is heel weinig aan te merken, behalve één ding wat ik hier zojuist zag. En dat is dit naadje. En die is dus open gaan staan. De verf is wat geknapt, doordat uiteindelijk de werking van de stijl op de dorpel, die zorgt voor die beweging en uiteindelijk dat scheurtje. Heel weinig aan te merken, behalve frees dit open, zet hem vol met een houtrotvuller en uiteindelijk krijg je geen houtrot in de toekomst. Al die flexibiliteit van de pasta vangt die werking van het hout op. Ja, dan kom ik hier net de hoek omzetten in deze buurt en dan zie ik dat er al wel een keer houtrot is geweest. Op een punt dat veel voorkomt bij erkers, die worden tegen elkaar aangezet, de delen. En uiteindelijk zit er een soort verbinding in met een pen van staal. En dan vervolgens gaat dat vocht aantrekken, houtrot creëren en dan krijg je dit onderste gedeelte. Deze is al wel wat aan gedaan voor de time being, maar het is gedaan met een 2 componenten polyester vuller. En wat gebeurt er? Dat wordt keihard, kan niet rekken en krimpen en dan krijg je die scheuren zoals je hier weer ziet. Het laat los. Dat betekent vervolgens dat er weer vocht bij kan komen en jouw houtrotprobleem erger wordt. Ons advies, helemaal uitvrezen, de vuller en uiteindelijk het rotte hout. Misschien nog een nieuw stukje hout erin zetten en het allemaal verlijmen en vullen met een epoxyvuller. Die is namelijk blijvend elastisch en kan die spanningen van het hout goed opvangen. En hier zien we, ja, daar wil ik het niet eens over hebben, kom we gaan. Op zich is er niet heel erg veel op het eerste oog mis met dit kozijn, zou je zeggen. Maar de naad is op verschillende plekken wat dieper dan bij andere plekken. En daar waar het niet diep genoeg is, die naad hier tussen jouw vensterbank en jouw kozijn, kan het vocht met een capillaire werking, zoals wij dat noemen, naar binnen trekken, naar binnen zuigen. En uiteindelijk met opnieuw zuurstof en warmte hebben we houtrot binnen de kortste keren. Iets meer ruimte zou wat beter zijn. Ja, we hadden het al over de vensterbank en daar het hout te kort op, waardoor het niet kan ademen. Het zit hier tegen elkaar aan en je ziet dus ook dat hier houtrot is gaan ontstaan. Ook zien we hier weer de scheur van de lijst en de dorpel. Dus hier is wel het nodige onderhoud voor nodig en er zal best wel wat opengevreesd moeten worden om de houtrot op te lossen. Ja, soms dan kom ik ook even iets tegen wat wellicht in de toekomst tot grotere problemen kan leiden. En zo zie ik dat hier enkel glas, nog steeds heel vaak met stopverf wordt dat op de plek gezet. Die stopverf die hardt over de tijd uit. Ook de verf. En dan begint langzaamaan als een soort krakelé zie je dat hier wat scheurtjes in komen. Dit biedt de kans aan vocht om naar binnen te trekken uiteindelijk bij het hout. En dat kan voor een later houtrotprobleem zorgen. Ja, en dan bij deze woning, omdat die al wat ouder is,
is er ook al wel wat onderhoud geweest. Zoals je hier kunt zien, is er al eens een nieuw stukje hout ingezet en is het daar ook weer gaan scheuren. Omdat er waarschijnlijk hout op hout gezet is, zonder een laag die flexibel is. Zou je dit nou goed willen doen, dan zet je een stuk hout in met op deze naad een ruimte met epoxy. Ja, hier zijn ze al even bezig geweest met een reparatie. Het boeideel hier langs is vervangen. En er zijn nu nog een aantal gaten om te dichten met de schroeven. Omdat je buiten bezig bent, wil je natuurlijk dat die schroeven uiteindelijk niet op dat punt gaan scheuren en dat er vocht in komt en dat het uiteindelijk daar weer gaat roesten. Gebruik dan onze premium plamuur. Dat heeft namelijk ook die elasticiteit en kan zorgen dat er geen scheuren komen op de plekken waar jouw schroeven ingeschroefd zijn. De ronde zit erop. Jij hebt een aantal houtrotproblemen gezien en de oplossing gehoord. En als jij nou ook dit zelf op wil gaan lossen, abonneer dan op dit kanaal, want wij hebben verschillende vormen van een webinar en losse stappenplannen die jou kunnen helpen om zo'n probleem op te lossen. Ik zie je graag de volgende keer.